naar de bladen, mij. Ik vind het prima. Ja, ik zou ze weg naar. En hoe zit er? Goeie. Is je net zo leuk. Wat zei je dan? Goeiemorgen? Naar je vlag. Naar je vlag. Wie ging op de golfkar? En waar ben je alweer? En Pop. En nog een Pop. Dat is een man. Dat is de mem? Ja. En dit ben de Poppy. Oh, dat is knut zitten. Zo. Kijk je nou wel bij? Ja, ik was er nog bij. Ben je wennen? Nee. Zakken? Nee, zaken is een squallen, toch? Theater? Ja. Beestjes even eraan. Bakje koffie eraan. Ja. Ja? Wat zei je dan? Hey, ho, let's go. Then let's go. Let's go! Ze hebben zo'n zwaarheid. Ze hebben doorheid. Doei! Wat is het wel lekker warm, hè? Ja. Doe best toek, doe eens een rok, jongen. Met een lange broek onder. Dat is net zo toek. Met daar slecht een korte broek of een rok, jongen. Hey. Men dacht van de morgen eerst van het weer wat bewolkt. Begint vandaag wat onwaar en heel veel rijn. Benny. Ja, leven. Zomakkers. Haast op. Is er zonbak bij op? Oeh ja, paken, maar het gaat weer naar zonhelly. Als ik maar zeggen, paken naar zonhelly, ja. Dus ik dacht van de morgen, het weer wat bewolkt. Ik denk, nou, lange broek hebben we al. Maar het is nou nog net in 9 uur. En nou, de zin er al volop. Dus ik hield me wel vast het kwart van die. Ik zal eigenlijk naar een kwarte broek uit de kast loeken. Maar we gaan eerst even de beestjes dwan. Zie ik met de hintjes goed. Die groeien echt als kool. Dat is heel groot, hè? De pietjes. Ja. Dus via het abonneren en te liken. En ik neem je mute. Ben mij. Van mij. Nou jongens, en ik ga nog 2 pjutten voelen. Famke en Niels. Zullen me even helpen, hè? Niels. Wat kan Niels snel, hè? Ja jongen, die man kan altijd zijn hut. Hé hey, Niels, maar stoes even shin wat ik ga. Kom eens. Stoes even komen. Tja. Jonge hintjes. Zo shin. Of dat is de geiten. Net interessant, genau. Tja, maar zo shin wat hier is. Tja, pietjes. Babytjes. Tja, staat. Tak, tak, tak. Zullen we zo hier rieten, ja? Ja. Waar wordt wat pieken voor in dit bakje van me dan? Waar wordt dat dan? Famke? Nee, Famke doet eerst. Tja. En waar worden de geitjes wat Jan? Niels? Tja. Ik wil er maar bovenop staan. Ik wil er maar bovenop staan. Oh ja, bal erin. Zo, maar staan. Staan. Ja. Tja. Maar je zit onder de geitjes, ja. Zaken, het hek. Zo, dat is lighter. Ze hiet er al uit. Maar die hele bak erin, hé. Geitje. Geitje. Ik doe namelijk op het biks wat erin moest, maar wat denkt ze hele bak in er wel in? Nou, maak die maar even weer pakken, denk ik. Smiet er maar doorheen. Ze moet met het bakje even pakken, wacht zo. Smiet er maar in. Ja, dank u wel. Dus even zien. Veel gek, hè? Ja, veel bedankt. Hij ze aaien. Ja, wist. Let hem in vlug. Voorzichtjes. Veel grappig, hè? Wat een schatje. Oh. Ik ga hem. Hier moet een tutje aan, hé. Zeg ze maar. Doei, doei. Breng hem weer bij die man. Oh, kak. Hier komt. Ik ga hem. Oh, al die beren op het kak. Oké, ik ga hem, ja? Ik ga hem. Goed zo. Oh. Dat is mooi. Hier heel lang. Breng maar naar de guy. Zij is wel klaar. Hartstikke nou. En wat zeggen ze dan? Lekker? Lekker eten, zeggen ze dan? Oh, mooi. Gaan we door de bosjes? Oh, wat spannend hier. Alsjeblieft, de Katrin, lekker krijgerke. Oh, dit is wel spannend, Katrin. Gaan we door de bush?
Dan lijk je wel Freek Vonk. Dit is wel een cool paardje, Famke. Heeft u dit bedacht? Wauw. Heerlijk, lekker in het skaat. Maar wat heet helemaal weer heen? Oh, wacht, ik kom eraan. Ik help. Een takken. Ja, kom hier maar. Ik ga hem omheen. Kom er maar los. Hé, hey, wacht, Chilo. Ik ben echt snel. Jeetje. Ik heb volle sneller dan u. Ja, ik ga ze nog even versieren. Wat hammen? Laat me eens even zien, wat hast je? Oh, je schelpen? En stintjes. En wat is toe, Famke? Oh, lekker nog. Oh, dit is zo leuk, hè? Die stintjes en schelpjes. Gaan we haast echt net, hè? Ildo had nog heen hier. Wacht je, Ildo, zal je heen hier? Zo. Ja, go. Ja, zeker. Ja, dankjewel. Lekker leuk. Ook die kant op. Rug erop. Ildo, een keer. Oh, zie, hier is wel mooi. Zie je dan? Dus ik dan heel. Oh, de hastelingen. Nou, sure, die ben mooier dan altijd Gruus. Zal ik naar je voet? Maar, nou, dan geven we. Waar doe? Was toen nog in haar? Oh shit, gaat er nou nog in. Nou, al je wat. Geef me een beb. Hé, hey, maar we gaan even shoppen. Even een dak om. Is dat ook leuk? Even shoppen met hem? Ja. Aan even met Ildo naar dak om. Even shoppen. Ik wil even voor Ildo wat... ja, even een nusje, wat goedkope jurkjes en shirtjes. Dat ze daar lekker van peuter en voor als het te watchen is. Dat het een mooie spul en dure spul wat mooi blijft. Hoop ik. En dan gewoon dat ze daar lekker in watchen kunnen, dat het vies wordt, maar dat dat net zoveel uitmaakt. Dus even wat shirtjes en wat simmerjurkjes. Hier is een mooi bladje voor. Ach, kom maar. Je gaat lekker shoppen met me, hè? Leuk, man. Nou, ik ga een kwade broek om, jongens, hè? Wij stillen op naar Dokkum. Krijgt even zien of we wat leuk watersklingerspul van Ildo vinden kunnen. Nou, dan ben we in Dokkum, Ildo. Zullen we eens zien of er wat leuks voor die is? Hè? Ja. Ildo had blij met mij. Ik vind het prima. Ja, ik zie ze. Bergen haar. Oeh, al die lekker fruit, Ildo. Echt lekker. En groente en riappels. Het is merken. Nou, de eerste hebben we binnen, hè? Zullen we dan hier een winkeltje staan? Gaan we dan weer naar huis? Wat hier in de kast? Een hoed. En een broekje. En een hemdje en een shirtje, toch? Ja. Yes. En een hemdje. En een hemdje. En wat is toe krijgen van die tante? Is toe krijgen? Is toe dit krijgen? Stoepkriet? Cool. Ik heb vanmiddag wel een krietje, hoor. Mama? Jazeker. Wat die man? Ja. Die kleur? Ja, beers, blauw, geel en roze. Heel mooi. Best. Even zien. Jurkjes en shirtjes. Wat vind je toe mooi? Wat vind je toe mooi, jurk? Wat vind je toe leuk? Nou, we zijn heel goed slagen. Wij zullen op naar huis even wat eten. Ik kan hier even een koes. Wat meer? Ja, die is toch? Wat is dat? Laat zien. Een popke met een borstel. Wauw. En wat meer? Super cool. Die en die en die. Spiegeltje en een föhn. Kijk wat. Nou, dat is je. Du moest eens even iepen had, hè? Ze kan ik even zien wat we al je kachten hebben. Je bent goed slagen, hè? Een losmaatje. Hier is het popke. Kampke. Ja. En een spiegeltje. En een föhn. En een borstel. En een beetje, wat is dat, parfum of hierla? Hierla. Hierla. Krijg wat. Weet je wat? Dit is... Shit. Mooi. Wauw, wat ben ik mooi. Nou, en we hier een hoedje gekocht voor Ilda. Ja. Hoedje. Zakjes voor Ilda. Al die kleurtjes. Even zaken. Zaken en zakken, hè? Zo ik als je dat beetje orenkleurtjes. Jonkjeskleurtjes. Hier weer maar op een voet, hè? Even wat botters klein voor Ilda. Een broekje. En ik kan dan een hemdje bij jongen. Maar daar is ook nog een shirtje in wat eruit zag, hè? Dus dat het wat frisser is, kan die er omheen.
van persen. En dan, nou, als het dan verstikken of vies is, dan hindert het heel niks. Ik hier eerlijk zijn dacht dat er wel wat meer werden zo, maar het weet al, je krijgt net. Maar dit, dan had ze in ieder geval even in je watersetje. Nou ja, wat heb ik verder nog? Wat Oreo-doekjes, elastiekjes hier nog. Chippen van de douche, keukendoeken. En dan hier nog een spultje. Ja, zullen we er nog een lang? Doen we die aansnijden, oké? Dit is een magnetisch tic-tac-toe. Kijk toe. Tic-tac-toe. Ik denk dat is ook wel leuk voor in de auto. Als we in een camper op vakantie gaan. Dat is magnetisch, dat is wel handig. Bloot het mooi plakken. Dan zag ze wat. En Ilde hier dus krietjes kregen. We hier nog een doekbril hebben. Vond je zo leuk, hè? Zal ik die ook gaan? Zit dat zijn pas, dat die past? Nee, gewoon een keer. Ja, dat is een zonnebriltje. Dat is net een cinnabril, dat is een doekbril. Ik is die in het zwembad broeken. Ja. Ja. Nou, maar we passen? Ja. Is het even? Hoe is dit? En, hoe zit er? Goed? Wauw. Cool. Alles is een beetje rastig. Oh nee. Oh. Ik pak hem. Zullen we dit even houden? Mooi hè? Ja, aanswerring. Zo. Die is vet is leuk. Nou, mama zei we zien. Alle leuks. Nou jongens. Die gaan weer aansnakken dan. Ja, doen we. Van de Moor, maar waar is de Van de Moor Boat in het theatertuin? Mijn Niels en Famke. Gaan we de beestjes eten, jongen? En we hebben ook correct in de West naar Dokkum. Ja. Hier hebben we shopt. Hé, wij zo'n sissen. Vond je het nou een mooie? Slag. Abonneer je. Abonneer je. Zet een blauwtong omheen. En via het nette. Chill op te downloaden van mijn telefoon. Oh, meidje, vlag. Oh, vetjes daar. Hoi, vetje. Oh, Maya. Hey, hoor. Ik kijk even naar mijn kamer. Oh, no. Ik ga hem.